dit is de plattegrond van de tuin die ik hier heb. Dus het zuiden is hier. Dus dit is echt heel duidelijk natuurlijk de zonkant. Maar dan moet je nog niet meteen gaan aanleggen en denken van nou, het wordt een wilde plantentuin. Je moet eerst kijken wat heb je eigenlijk zelf nodig. Dus de belangrijkste pleintjes ga je eerst voor jezelf aanleggen. Je kijkt eerst gewoon nog helemaal nergens naar. Zullen we dus hier dus een grasveld hebben. Er moet ook gewoon geleefd worden. Dan hou je nog een ruimte over en dat is deze ruimte. En die zou je eventueel dus voor de vijvers kunnen gebruiken. Nou, het eerste waar je op moet letten is natuurlijk de zon. De zon is gewoon het belangrijkste. Als je een tuin hebt, dan kijk je van hoe ligt die tuin. Waar ligt het noorden, het zuiden, waar komt de zon op, waar gaat de zon onder. En dat is dan verder bepalend voor de indeling. Dus je kijkt eerst al welk verschil er eigenlijk al aanwezig is. En vervolgens ga je de tuin ontwerpen door die verschillen die er zijn nog extra te vergroten. Dus plaatsen die altijd in de schaduw zitten, die zorgen dat die nog schaduwrijker worden en dat die nog meer water krijgen. En plaatsen die volop in de zon staan, die ga je ophogen. Zorg je dat er ook echt geen schaduw meer overheen valt. Ga je ook schralere grond voor gebruiken, waardoor de verschillen die er al van nature, of van nature bij de aanleg van de tuin eigenlijk al aanwezig zijn, dat die alleen nog maar vergroot worden. En dan krijg je uiteindelijk natuurlijk ook beplanting die bij die diversiteit past. We staan nu eigenlijk in het meest zonbeschenen stukje van de tuin. 'S morgens staat de zon er ook gelijk op, dus het is enorm droog. Nou, we hebben het hoger aangelegd, dit met oude trottoirtegels, stapelmuurtjes gemaakt. Vetplantjes zitten hierin natuurlijk. Dit is allemaal zonneroosje wat hier staat, deze gele bloempjes. 'S morgens zijn die allemaal open, dit is gewoon één geel veld. Oh ja, kijk, dit is de majolein. Daar komen ook heel veel bijen op af. Ik had er al bijna eentje te pakken. Dit is akkerklokje. Pijpkruid staat hier tussen. Welriekende agrimonie. Een toorts die erbij staat. Ja, na zoveel jaar ben ik toch wel trots op de orchideeën die hier in de tuin staan. De orchideeën. De orchideeën die nu op het ogenblik heel veel opvallen, dat is vooral hier deze natuurlijk, de moeraswespenorchis. Die maakt ongelooflijk veel uitlopers. En dan hebben we hier de grote muggenorchis. Die ruikt enorm zoet. Dus vanavond, als net de zon verdwijnt, als het net begint te schemeren, dan hangt hier een bijna een bedwelmende zoete lucht. Een beetje vergelijkbaar zoals kamperfoelie dat ook doet tegen de avond. We zijn dus hier helemaal aan de zuidkant van de tuin. En dat is net het schaduwhoekje natuurlijk. Hier kan ik altijd voor de rust naartoe komen in de zomer. Lekker een boekje lezen en hier mijn stoeltje wegzetten. Mijn plekje.